Kunnen mensen met een grote neus beter liegen? Dit is de Universiteit van Nederland. Dank jullie wel. Mag ik jullie vragen even heel eerlijk te zijn? Stel je kijkt naar mijn gezicht. Ben ik betrouwbaar? Wie zei nee? Wie zegt, als ik jullie vraag de hand opsteken, wie zegt hij heeft een betrouwbaar gezicht? Nou, dat doet mij... Met bril, maar met bril stijgt de intelligentie ook meteen. Dat is het mooie. Ben ik dominant? Nee, ik hoor één ja en een heleboel nee's. Ik ben niet dominant. Ben ik aardig? Ja. Nou, wat jullie nu doen is natuurlijk belachelijk. Wat jullie, de meeste van jullie kennen mij helemaal niet. Maar wat bijzonder is, is dat we het behoorlijk met elkaar eens zijn over wat we zien in de gezichten van anderen. Even los van of het accuraat is of niet, onze inschatting, is interessant de observatie dat we het met elkaar eens zijn over wat we zien in de gezichten van anderen. Stel dat ik een paar gezichten laat zien. Dus deze meneer, als jullie hier naar kijken, wat zou deze meneer doen? Politiek, wordt hier gezegd. Politiek, aannemer. Als we naar de volgende kijken. Wat doet deze mevrouw? Actrice. Ik hoor hetzelfde hoor ik hier zeggen. Dat is interessant. Actrice. De volgende. Bank. Bank wordt hier gezegd. Consultant, bank, econoom. Doen we de volgende. Hier wordt gezegd schoonheidsspecialisten. Nee. Toeristische sector, denk ik zelf aan. Gaan we naar de volgende. Ik hoor 3, 4 mensen, bioloog. Dit is een bioloog. Gaan we naar de volgende. Docent wordt hier gezegd. Docent wordt er gezegd. Gaan we naar de laatste, meen ik. De ene laatste, deze meneer. Burgemeester, Verenigde Naties, wordt hier gezegd. Sporter, wordt er ook gezegd. De volgende, deze mevrouw. Wat doet deze mevrouw? Wat zei u, meneer? Bankemployé, een bankemployé. Model wordt er gezegd. Nou, het bijzondere is, zoals we net ook al bij mijn gezicht zagen, natuurlijk zijn er verschillen en we gaan nu een beetje de beroepenkant op. Maar het bijzondere is dat we het redelijk met elkaar eens zijn als we inschattingen maken, gewoon puur op grond van het gezicht. En hier is natuurlijk meer aan de hand. Daar kom ik straks ook nog op terug. Mensen laten ook een baard staan of niet, hebben bepaalde kleding aan enzovoort. Maar we zijn het redelijk met elkaar eens van die zal uit het bankwezen komen en die zal meer een bioloog zijn. Overigens, al deze gezichten heb ik van Google gehaald. Als je intypt CEO, Chief Executive Officer. Dus dit zijn allemaal mensen die leiding geven aan een groot bedrijf. Dat even wat de accuraatheid betreft. Zowel de mannen als de vrouwen, wit, zwart, ze komen naar boven in Google als je intypt CEO. Het punt is dat we haast niet anders lijken te kunnen dan betekenis te geven aan de gezichten van anderen. Dan het te interpreteren. Dan een identiteit aan toe te schrijven en bepaalde eigenschappen uit af te leiden. En dat is echt waar, dat is van alle tijden al. Aristoteles, die heeft al de eerste geschriften geschreven waarin hij probeerde een verband te leggen tussen het uiterlijk, het gelaat en bepaalde karaktereigenschappen. En ik zei al, Aristoteles is een voorbeeld daarvan. Della Porta, een Italiaan, dan hebben we het over de 17e eeuw, was een van de eerste die dat heel actief beschreef in vergelijking met dieren bijvoorbeeld. Dus die had allemaal prachtige tekeningen waarin die hoofden, soms hoofden van beroemde filosofen, vergeleek qua vorm met dieren en tot de conclusie kwam dat karaktereigenschappen die je aan bepaalde dieren kan toeschrijven, dat die dan eigenlijk, dat je die kan generaliseren naar hoofdvormen die daarop lijken.
Dus als je op een wat timide hert lijkt, zal je ook wel een timide eigenschappen hebben. Ja, we kunnen er nu een beetje om lachen, maar wat ik al aangaf, vanuit het idee, we willen de wereld in kaart brengen. Net als de plantjes en de bomen, brengen we menselijke gezichten in kaart en koppelen we dat aan eigenschappen. Lavater, die heeft er een heel werk van gemaakt. Dan zijn we weer een eeuw verder. Lavater, die heeft dikke boeken geschreven over het verband tussen allerlei kenmerken van het gezicht en karaktereigenschappen. En in zijn tijd waren die boeken van grote, grote invloed. En je moest uitkijken ook. Ik heb hier een mooie quote uit een van de geschriften van Lavater, waar hij over vrouwen bijvoorbeeld zegt. Een vrouw met een zeer concave neuswortel, dus een neus die heel erg zo loopt, en iets wat vooruitstekende hoektanden zal, niet tegenstaande haar lelijkheid en onaantrekkelijkheid, eerder gemakkelijker en onweerstaanbaarder een hele kudde gemene wellustige verleiden dan een volmaakte schoonheid dat kan. De slechtste prostituees die voor het gerechtshof geleid werden, voldeden altijd aan deze omschrijving. Dus de concave neus en de hoektanden. Mijd ze als de pest en zorg ervoor niet met hen in contact te komen. En nou komt wat mij betreft het mooiste. Zelfs niet in een huwelijksrelatie, ook al is de reputatie ogenschijnlijk vlekkeloos. Ook al is de reputatie ogenschijnlijk vlekkeloos, iemands daadwerkelijke gedrag, als het gezicht die vorm heeft. Nou, u zult begrijpen, in de tijd dat Lavater heel populair was, waren er mensen die met de maskers opliepen, omdat ze blijkbaar gezichtskenmerken hadden waar ja, hele negatieve zaken aan toegeschreven werden. Darwin, die werd door de kapitein van de Beagle, het schip waarmee hij uiteindelijk zijn belangrijkste tocht ging maken, waar we nu grotendeels evolutietheorie aan te danken hebben. De kapitein van de Beagle wilde Darwin weigeren om op de boot mee te gaan, want de kapitein van de Beagle was een fervent aanhanger van Lavater. En volgens de kapitein van de Beagle was Darwin zijn neus, de vorm van Darwins neus gaf aan dat hij een gebrek aan wilskracht heeft. En dan kan je zo'n lange zeetocht niet maken natuurlijk. Dus het is goed voor ons allen wat mij betreft dat hij uiteindelijk toch maar Lavater opzij heeft gelegd en Darwin heeft toegelaten op de Beagle. Maar zover ging dat in die tijd. En de ideeën daarachter, die waren ook voor een deel in Darwins evolutieleer en de ideeën die daaruit voortkwamen, waren die gestoeld. Dus als je keek naar gezichten, tekeningen van gezichten die gekoppeld werden aan bijvoorbeeld de evolutionair, hoe het vanuit bepaalde aapsoorten zou groeien in de vorm van het hoofd. Er werd gekeken naar als je het voorhoofd had, of de schedel meer zo liep of meer rechtop liep. En dan was het idee dat hoe rechterop de schedel, hoe evolutionair geavanceerder. En de gedachte was ook dat af en toe dat het gewoon voorkomt dat je mensen krijgt die geboren worden, die evolutietechnisch gezien een stapje terug weer zijn. Maar dat kan je zien aan hun gezicht. En Lombroso is daar het klassieke voorbeeld van. Lombroso met de frenologie, die allerlei metingen aan de schedels deed om op die manier te achterhalen of iemand crimineel was of niet, bijvoorbeeld. Die hele frenologie, ik heb hier een beeldje mee van de firma Fowler. Die waren heel bekend. Die hebben zeg maar heel veel geld verdiend aan frenologie. En dat was een van de ideeën. We konden in die tijd nog niet in het brein kijken. En het idee was dan van dat als je bepaalde gebieden in je hersenen, als die overontwikkeld waren, dan zou dat tot uitstulpingen of onderontwikkeld juist deuken in de schedel leiden. En dan kon je dus kijken. Nou, ik heb hierachter bijvoorbeeld heb ik het gebied Love of Children. Love of Sex, dat zit hier zo'n beetje. Als je daar een bobbel hebt. Hoe constructief je bent. Allerlei karaktereigenschappen staan gewoon op die schedel. En je kan dus aan de hand van die frenologie, aan de hand van schedelmetingen, zou je wat kunnen zeggen over iemands karakter. Heel boeiend. Nogmaals, we kunnen daar lacherig over doen. Maar het is heel wetenschappelijk om het gewoon in kaart te proberen te brengen. En op het moment dat we echt meer in de hersenen gingen kijken, ja, toen kwamen we er snel achter, dit klopt niet. En sindsdien noemen we de fysiognomie, de gelaatkunde en ook de frenologie, de schedelmetingen. Dat noemen we pseudowetenschap. Maar de impact is enorm geweest en dat is het tot op de dag van vandaag. Ik heb overigens ook nog hier eens een foto vanuit de verzameling die Lombroso ook heeft aangelegd. Dit is volgens Lombroso de typische crimineel.
doorlopende wenkbrauwen, het kort voorhoofd naar achter, de typische crimineel. Het is toch handig als je dat van tevoren weet, voordat iemand zich crimineel heeft gedragen. Dan kan je meteen maatregelen nemen. Nou, er is zoveel jaren verder weer niet zo heel veel veranderd. Je hoeft maar heel kort op internet te zoeken. Ik heb net even opgezocht, dan heb je websites over gelaatkunde, ook gewoon Nederlandse websites. En daar staan dingen als, gelukkig is het anno 2014 heel anders. Niemand heeft het nog over dan ben je laf of met zo'n gezicht ben je dapper. Nee, het gaat vooral over de vorm van je gezicht. De vorming van je rimpels en wat je op basis daarvan te weten kan komen over iemands talenten, karakter of zwakheden. Dat is precies hetzelfde verhaal nog steeds. Bijvoorbeeld, wenkbrauwen vlak boven de ogen staan voor een grote belangstelling voor van alles. Voor nieuwsgierigheid en soms kan je sneller agressief zijn. Korte wenkbrauwen staan voor gevoeligheid, snel beledigd zijn, leidend door emoties en impulsief. Het is maar dat u het weet. Wenkbrauwen naar beneden krullend staan voor negatieve gedachten en weinig enthousiasme. Lange wenkbrauwen staan voor een piekeraar, familiemens en onzekerheid. Een gebrek aan wenkbrauwen, zoals bij mij, dat vermeldt de historie niet. Maar zo is er ook een hele toelichting over ogen, over de neus enzovoort. En dit soort websites, je kan cursussen kopen enzovoort, het is nog steeds hedendaagse frenologie. Er zijn bedrijven die doen analyse op Facebook-foto's enzovoort, om een idee te krijgen van mensen hun persoonlijkheid. Nou, het probleem is, we weten inmiddels dat we dus van alles denken te herkennen in gezichten, maar het is helemaal niet accuraat. Het klopt helemaal niet. Het blijkt niet te kloppen. En sommige mensen hebben inderdaad misschien een dominanter gezicht. En stel dat dat ook gekoppeld is aan een dominante persoonlijkheid, dan is ook nog het probleem, wat is nou de kip en wat is het ei? Stel, moet u even met dit gedachte-experiment met mij meedoen. Stel, je wordt geboren met hele dominante gelaatstrekken. Scherpe kaaklijn, zeg maar het omgekeerde van mijn gezicht. En je gaat met een aantal jongens ben je aan het knikkeren. En op een gegeven moment gaat er iets mis en er moet een besluit genomen worden. En iedereen kijkt naar het jongetje met de dominante gelaatstrekken. Want die heeft dominante gelaatstrekken. Nou, die zal op grond daarvan gaan handelen. Zich dominant opstellen. En als dat maar keer op keer in je leven gebeurt, dat wordt een self-fulfilling prophecy. Die wordt vanzelf ook dominant, omdat die benaderd wordt als dominant. Als je een gezicht hebt wat hulpeloosheid uitstraalt en iedereen benadert jou op die manier de hele tijd, daar word je misschien ook wel hulpeloos van. Het is heel moeilijk om vast te stellen, als er een verband is, wat de kip en wat het ei is. Nou, wat halen we nu uit zo'n gezicht? Ik geef dat voorbeeld van dominantie niet voor niks. Leslie Zebrowitz heeft heel veel onderzoek gedaan naar gezichten die overeenkomsten vertonen met babyfaceness. Nu hebben we het meer over mijn gezicht, zeg maar. En het blijkt dat het babyfaceness, hier zie je een foto die op de computer gemanipuleerd is. En nummer 1, linksboven, is het gezicht zeg maar een hoge mate van babyfaceness. Grote ogen enzovoort, een beetje boller gezicht. En naar nummer 6 toe neemt de mate van babyfaceness heel sterk af. Wordt het steeds minder babyfaceness. Bent u het met mij eens? Nou, dat blijkt van invloed te zijn op wat voor eigenschappen we aan zo'n foto toeschrijven. Dus de mevrouw rechtsonder, die zullen we eerder zien als dominanter, als iemand die een leidinggevende positie aan kan en dergelijke, dan de mevrouw linksboven, met meer het babyface gezicht. Dat gaat heel ver, als je erover nadenkt. Je zal maar met het ene of het andere gezicht geboren worden. De evolutionaire verklaring daar weer achter is, dat het is voor ons zo belangrijk, babygezichten, en de hulpeloosheid van een kind en dat we het kind herkennen enzovoort, dat lijken we wat te overgeneraliseren naar het gezicht toe. Nou, die dominantie is één element daarin. Een tweede element is betrouwbaarheid. En mijn collega van mij, Alexander Todorov van Princeton University, die heeft heel mooi onderzoek gedaan waarbij hij filmpjes gecreëerd heeft om in beeld te krijgen wat wij nou zien als een betrouwbaar gezicht. En wat hij dan doet, is hij heeft heel veel computergegenereerde gezichten gemaakt. En al die gezichten laat hij beoordelen door proefpersonen op hoe betrouwbaar vind je dit gezicht? Hoe betrouwbaar vind je dit gezicht? Hoe betrouwbaar vind je dit gezicht? En dan kan je op een gegeven moment een filmpje gaan creëren van wat maakt de veranderingen in een gezicht nu meer betrouwbaar of wat maakt het meer onbetrouwbaar? En ik weet niet of u het ziet, maar hier gaan we dus langzamerhand de betrouwbare kant op. Dan komt de glimlach tevoorschijn, grote ogen. En als we de onbetrouwbare kant op gaan,
Oeh. Hier is de betrouwbare. En de onbetrouwbare kant op, dan zie je. Voelt u het? Het volgende filmpje is hetzelfde met dominantie gedaan. Dus hier zie je ook, het gezicht zie je langzamerhand dominanter worden. Oh. En de andere kant op zien we het gezicht langzamerhand. Ah, oh, precies. Precies. Dat A-gevoel, dat is dat babyfaceness. Ah, je zal maar met zo'n gezicht geboren worden en een carrière als manager ambiëren. Nou, wat dus bijzonder is, we zijn het heel erg met elkaar eens over hoe een betrouwbaar gezicht eruit ziet. Hoe een dominant gezicht eruit ziet. Hoe een meer submissief gezicht eruit ziet. Maar dat blijkt eigenlijk heel weinig te zeggen over hoe iemand daadwerkelijk is. Nou, in het volgende college gaan we daarop verder en zullen we kijken hoe een oplichter eruit ziet. Dank u wel.